In de Week van Poont zetten we iedere keer iemand in het zonnetje. Iemand die ook wel wat hulp kan gebruiken. Deze keer is dat Arnold Karskes. In zijn jacht op Nederlandse oorlogsmisdadigers wil hij graag toegang tot het Nationaal Archief. De Nederlandse overheid weigert dit echter. En dus is Karskes nu een crowdfundactie gestart om alsnog inzage te krijgen en zodoende de laatste beulen uit de Tweede Wereldoorlog op te sporen. Dit is concentratiekamp Vught. Tussen januari 43 en september 44 woonden hier iets van 30.000 gevangenen. De helft is vermoord en de mensen die daar mede verantwoordelijk voor waren lopen nog steeds vrij rond. En die zoek ik. De Stichting Onderzoek Oorlogsmisdaden zoekt de laatste voortvluchtige oorlogsmisdadigers uit de Tweede Wereldoorlog. Zoals bewakers van dit kamp Vught. Ik heb hier lijsten met namen van mensen die bewaker zijn geweest onder andere in kamp Vught. Maar ik krijg geen toegang tot hun dossiers. Dus het is heel moeilijk om ze te vervolgen. En dat wil ik met het proces afdwingen. Ik ben bezig met een crowdfunding om geld te krijgen voor een proces tegen de Nederlandse staat, Nationaal Archief. Bij het Nationaal Archief liggen documenten, dossiers van oorlogsmisdadigers en daar mag ik niet inkomen. Die heb ik nodig, die dossiers, om ze eventueel te vervolgen voor oorlogsmisdaden. Voor deze actie zoek ik met name bewakers van het wachtpataljon Noordwest. Die waren verantwoordelijk voor de buitenring. Die schoten op de gevangenen die probeerden te ontsnappen. En op het doodschieten van de gevangenen kreeg je 3 dagen verlof. Maar de grootste boeven uit de geschiedenis. Hè? Zij moeten altijd het gevoel nog hebben van, je klopt op de deur van, hé, je wordt nog gezocht. Hè? Vertel maar eens wat je precies hebt gedaan. Maar ook de oorlogsmisdadigers van nu, hè? De leden van IS, mogen nooit het gevoel krijgen van, als ik 70 ben, hè, dan word ik niet meer vervolgd in Nederland. Wij hebben dus een plicht om recht te laten gelden tot het laatst. Voor een kort geding is €15.000 nodig om de laatste oorlogsmisdadigers achter de tralies te krijgen, mochten ze nog leven. U kunt mij daarbij helpen. Het is onze morele plicht.